Het is 18 februari. We zijn hier bij de Koning van Engeland voor een netwerkbijeenkomst Financieel Gezond Leven. Er zijn verschillende gastsprekers uitgenodigd voor deze avond. Maar we vieren vooral het 5-jarig bestaan van Schuldhulpmaatje Hulst. En we leggen uitgebreid uit wat organisaties in de gemeente Hulst voor mensen kunnen betekenen die in armoede leven, die hulp bij budgetteren nodig hebben en die net even die helpende hand nodig hebben bij financiën. Ik heb vanavond een aantal gasten aan tafel, stel hun een aantal vragen en we proberen op die manier te verduidelijken wat het aanbod is wat we in de gemeente Hulst kunnen bieden. Ook onze wethouder is vanavond aanwezig bij Financieel Gezond. En Luc Magnus, welkom. Ik ben heel benieuwd, wat is het belang van financieel gezond zijn? Nou, zoals ik vanavond al zei, wanneer mensen in financiële problemen komen of dreigen te komen en je krijgt daar hulp bij, bijvoorbeeld het Schuldhulpmaatje, die vandaag dus een lustrum vieren en mensen krijgen daar hulp bij, dan kunnen ze kennis en kunde opdoen om zelfstandig weer hun zaakjes op te pakken. En dat maakt eigenlijk dat je leven weer leuker en beter wordt. Dus van groot belang. Ik hoor wel eens van mensen die toch een beetje schaamte hebben, die het moeilijk vinden om er vooruit te komen. Wat zou u daar tegen willen zeggen? Dat ik dat begrijp, maar de stap nemen is al één. En je kan hem beter iets te vroeg nemen als je denkt dat je er zelf niet meer uitkomt. Dan is de oplossing waarschijnlijk ook makkelijker dan dat je langer doorgaat. Dus ik zou zeggen, schaam je niet. Het kan iedereen gebeuren, maar zoek gelijk hulp. Trek aan de bel, zoals ze vanavond zo mooi zei. Trek op tijd aan de bel, zoek daarbij hulp. Als je het zelf niet meer ziet zitten, zoek hulp en dan kunnen mensen je terug op de goede pad helpen. Heel mooi. We doen het samen in Hulst. Dankjewel. Nou, daar is deze avond ook voor netwerken, elkaar leren kennen. En dat gaat dan over mensen die op dit gebied bezig zijn, als vrijwilliger of als professional. Om met elkaar te zorgen dat je de mensen gewoon fatsoenlijk goed kan helpen. Adequaat gewoon kan helpen. En daar gaat het om. En dan maken we Hulst, als het we hebben vanavond over Hulst, maken we Hulst beter en gelukkiger. Klinkt heel goed. Heel veel bedankt voor je aanwezigheid en voor de bijdrage. Dank u wel. Ik heb hier vanavond Pieter Kolen aan tafel. Pieter is van Energiebank Hulst. En ik heb veel vragen. Veel vragen. De Energiebank Hulst, vertel eens in het kort, wat houdt dat in? Wij zijn een groep vrijwilligers en wij helpen mensen hun energierekening te verlagen zonder dat ze grote investeringen hoeven doen. En dat doen we door bij de mensen aan huis een bezoek te brengen, een gesprek te hebben over de energierekening, een rondje door het huis. En dan maken we een plannetje samen met de mensen. Dan kijken we wat de mensen zelf kunnen doen en dan kijken we wat wij kunnen doen aanvullend aan het gedrag van eigen mensen. Oké. Heb je al veel mensen kunnen helpen in Hulst? Ja. We zitten op dit moment al ruim 350 mensen, huishoudens moet ik zeggen, waar we op bezoek zijn geweest. En we hebben daar toch al wel het een en ander kunnen bereiken door mensen te helpen met adviezen. En ook kleine energiebesparende producten die de energierekening verlagen. En nogmaals, zonder dat ze grote investeringen moeten doen, zoals zonnepanelen of een warmtepomp of dat soort dingen. Dus je kan wel degelijk heel veel doen zonder veel geld uit te geven. Oké, dus er is echt wel behoefte aan dat mensen een stuk ondersteuning krijgen. Maar als mensen luisteren en kijken naar deze uitzending en denken van, goh, hoe kom ik nou bij die energiebank terecht? Welke weg moeten ze gaan? Ja, dan hebben we het liefst dat mensen zich aanmelden op onze website. Die staat hieronder, die kan je zien. En daar zit een aanmeldformulier in, heel eenvoudig.
En dat komt bij mij als coördinator en ik wijs dan een van onze energiecoaches toe. En die energiecoach maakt dan vervolgens een afspraak met de mensen thuis. Ja, want ik kan me ook wel voorstellen dat het soms lastig is om de mensen te vinden die het nodig hebben, die adviezen nodig hebben. Zijn jullie daar actief in? Hoe bereik je de doelgroep? Ja, wij proberen eigenlijk allerlei manieren om onder de aandacht te komen. Zoals ook op vanavond, waarin we een presentatie geven aan een aantal andere instanties. We staan op social media, we staan regelmatig in de krant ook. Maar het blijft inderdaad een uitdaging om ons bekend te maken. Dus vandaar ook deze gelegenheid heel blij ben dat we nog een keer kunnen vertellen wie we zijn en wat we doen. Okay, staan jullie ook in contact met de gemeente Hulst? Ja, we zijn eigenlijk onafhankelijk van iedereen en alles. We zijn niet verbonden aan energiemaatschappijen of aan andere instanties. Maar de gemeente Hulst die financiert ons. En die stelt ons in staat om ook gratis energiebesparende producten te geven. En daarnaast hebben we ook, met name voor de minima, voor mensen met een kleine beurs, kunnen we ook een koelkast vervangen op het moment dat die oud en versleten en veel energie verbruikt. Daar zit wel een coachingtraject aan verbonden. Maar dat kunnen we allemaal uitleggen als we bij de mensen zijn. Dat zijn wel belangrijke voordelen. Dat voor veel mensen ook interessant kan zijn. Energiebank Hulst. Ik denk dat dit een heel goed verhaal is om jullie te kunnen vinden. Ik wens jullie heel veel succes en dat je veel mensen kunt helpen. Dankjewel. Dankjewel. Victorine de Burger is aangeschoven hier bij ons aan tafel. Victorine, stel je eens voor. Nou, ik ben Victorine de Burger. Ik werk als social worker bij Stichting Hulst voor elkaar. Dus, Ja. Vanavond hebben we een avond over financieel gezond zijn. Welke rol heb jij daarin vanuit je werk en wat kon je hier presenteren? Nou, samen met mijn collega's Victoria en Annemarie hebben wij een collectief aanbod ontwikkeld waar wij in groepsverband mensen proberen aan te leren of willen aan gaan leren om zo goed hun financiële administratie bij te houden. Eigenlijk willen we het zo te voorkomen dat mensen schulden gaan maken, langdurig in de hulpverlening dienen te moeten komen. Om zo te leren van, goh, er komt een brief binnen, hoe ga ik daarmee aan de slag, waar kan ik daar naartoe met mijn vragen, hoe zet ik een automatische betaling, maar ook hoe word ik geattendeerd op cybercriminaliteit, maar hoe doe ik de belastingaangifte, hoe gaat eigenlijk alles in zijn werk, waar moet ik naartoe, hoe kan ik dit doen en met welke tools kan ik dit organiseren in je leven, zodat je het gestructureerd kan bijhouden eigenlijk. Ja. Dat deden jullie eigenlijk al, met 1-op-1 contacten. Wat is er dan nu zo anders bij dit aanbod? Nou, om eigenlijk al die 1-op-1 contacten die wij heel veel hebben te gaan voorkomen, maar ook dat mensen zelf gezond financieel in hun eigen kracht staan, willen wij dat als een collectief aanbod geven met minimaal 5, maximaal 8 deelnemers. Die wij van tevoren screenen, willen wij deze cursus gaan verzorgen. En dat is eigenlijk onze eerste pilot hoe we het willen gaan doen. En zo gaan we eigenlijk kijken van, goh, hoe is die eerste pilot gegaan? Wat willen we daaraan veranderen? Om het zo door te ontwikkelen tot een sterk product waar de inwoners van de gemeente Hulst aan kunnen deelnemen. 5 tot 8 deelnemers. Heb je bewust gekozen voor zo'n kleine groep? Ja, om zo ook eigenlijk te kijken van wat zijn de individuele vragen, waar loopt iemand individueel ook tegenaan en hoe kunnen we die in een groep samenstellen. Dus het hangt er ook een beetje vanaf hoeveel aanmeldingen we krijgen. Dus kunnen we bijvoorbeeld 2 groepen maken, we willen in het voor- en het najaar. Stel we hebben een groep jongeren of we hebben een groep ouderen. Nou, misschien dat we dan in het eerste deel de jongeren doen en het tweede deel bijvoorbeeld de ouderen. Zo willen we eigenlijk kijken van de hulpvraag zeg maar een beetje te clusteren daarin. En zo het in een groep aan te pakken, waardoor wat niet alles individueel gedaan hoeft te worden. Dat is eigenlijk voor Hulst een nieuwe aanpak. Een mooi programma wat jullie neerzetten. Als mensen luisteren en denken van, dat is misschien wel iets voor mij, maar ik vind het toch een beetje eng, want ik durf niet goed naar buiten te brengen in zo'n groep waar mijn problemen zitten. Wat zou je daartegen willen zeggen?
neem vooral eens contact met ons op. Ik en mijn collega's die zullen de cursus gaan verzorgen. Wij doen ook eerst een intake met iemand om te kijken van goh, wat is je hulpvraag? Hoe doe je het nu? Waar loop je tegenaan? Wat kunnen wij voor jou bieden? Zijn wij ook wel echt een passend aanbod voor jullie? En in groepsverband hoef je niet het achterste van je tong te laten zien. We gaan gewoon vooral alle basisstukken van de administratie en daar dieper op in. Dat bespreken we. Dus het is niet als je bij ons aansluit dat je een probleem hebt of dat je al schulden hebt. Dus dat boetekleed heeft iemand als het ware niet om. Dus daar is het eigenlijk vooral informatief en iets aan te leren. Ja. Sommige mensen zullen denken van dat overkomt mij alleen. Hoe sta jij daarin? Nou, het overkomt niemand alleen. Daarom willen we ook een soort groepscohesie, een groep willen we er maken met een groepsapp bijvoorbeeld, zodat mensen ook hun vragen bij elkaar kunnen stellen. Maar niet dat wij ook alles voor iemand gaan proberen op te lossen, maar ook dat jullie samen kijken in de groep van hoe gaan we dit aanpakken, hoe kan iemand dit het beste aanpakken. Hebben jullie tips, mensen zo aan elkaar te koppelen? Ja. Mooi. Via Huls voor elkaar aanmelden. Wanneer gaan jullie starten? Wij willen eind maart starten met de eerste cursus. En dat zijn dan 8 bijeenkomsten. Dus maart willen we van start. Ik wens jullie heel veel succes. En hartelijk dank voor je bijdrage. Dankjewel. Schuldhulpmaatje Hulst bestaat 5 jaar. En iemand die aan het begin van het traject heeft gestaan, de godvader van Schuldhulpmaatje Hulst, is Alex Hermond. En ik hoor heel graag van jou, wat is Schuldhulpmaatje Hulst en hoe is het ontstaan? Nou Ellen, we zaten bij elkaar aan tafel toen we over schuldenproblematiek in de gemeente Hulst hadden. En daar ben ik op ingesprongen en ik ben met verschillende landelijke organisaties in gesprek gegaan. Uiteindelijk bij Schuldhulpmaatje terechtgekomen. En dat is toen gaan groeien. En samen met George Hiel, want die wil ik ook zeker benoemen, zijn we het verder gaan uitzetten, gaan oprichten. Eerst een werkgroep uit 3 mensen opgezet. Dan een bestuur gaan zoeken. Een stichting gaan formeren. En dan aan de slag met een coördinator en maatjes te gaan zoeken. Dus de vrijwilligers, zoals de maatjes worden genoemd. Oké, je vertelt het in een paar zinnen. Maar er is best wel veel werk verzet achter de schermen. Uiteindelijk is het geresulteerd in een prachtige stichting die veel voor de mensen kan doen. Wat kan Schuldhulpmaatje Hulst voor mensen doen die financieel moeilijk zitten? Nou, de vrijwilligers worden geselecteerd door de coördinator. Want de hulpvragen komen eerst bij de coördinator binnen. Die doet het intakegesprek. En die gaat kijken welke vrijwilliger bij de hulpvragen past. Dus wat komt een vrijwilliger dan doen bij de hulpvragen? Eerst echt een keukentafelgesprek. Alle posten op tafel. Alle financiën en administratie worden nagekeken, op een rijtje gezet. En van daaruit wordt gekeken naar oplossingen. Ja, je hebt het over de mensen die bij jullie terechtkomen bij Schuldhulpmaatje. Maar hoe vinden ze jullie? Nou, dat is een hele mooie en soms nog altijd een uitdaging. Mond op mond. Velen in de media zien te komen. Flyeren. Social media gaan we ook langzaam meer aanpakken. Want dat is toch een grote pool om in te vissen. Waar mensen veel sneller op kijken dan in een krant. Dus een advertentie op Facebook kan veel meer brengen dan een advertentie in een krant. Want mensen kijken steeds vaker op een smartphone. En als zoiets toevallig voorbij komt, en ze kunnen denken van, goh, ik zit financieel er toch niet zo goed voor. Of misschien kan ik wel eens kijken wat ze kunnen betekenen. Dan is dat een hele korte lijn, rechtstreeks met onze coördinator. En dan kan het zo in gang worden gezet. Ik kan me ook voorstellen dat mensen zich herkennen inderdaad in het beeld. En toch wat schrik hebben om zich aan te melden. Het is toch wel een drempel. Wat zou je tegen die mensen willen zeggen? Nou, als ervaringsdeskundige, want dat mag ik echt wel beamen in deze. De schaamte, ja, die moet je opzij durven zetten. En toch die eerste stap durven nemen. Want het kan je zoveel vrijheid opleveren. Zoveel minder spanningen. En dat draait het er ook om. Dat je gewoon, ja, stress vind ik altijd een groot woord. Maar dat je die spanningen weg kan halen. En dat je daardoor ook wat luchtiger kan leven.
1 op 5. Dan staan de mensen die zich aanmelden absoluut niet alleen. Schuldhulpmaatje Hulst geeft die arm, biedt dat aan. Hebben jullie een relatie met andere organisaties in de gemeente Hulst? Nou, we werken samen met Hulst voor elkaar natuurlijk, met de gemeente zelf, Energiebank. Alles waar wij denken om te kunnen samenwerken om uiteindelijk die mensen te helpen, proberen we echt aan te kloppen om mensen te kunnen gaan helpen. Een prachtig programma. Schuldhulpmaatje Hulst voegt daar ook echt iets aan toe. Hartelijk dank dat je bij ons even wat uitleg wilde komen geven en heel veel succes met jullie werk. Dankjewel en hetzelfde voor jou. We waren ook heel blij dat vanavond de rouwzorg regio 0114 aanwezig was. En er waren een aantal mensen die zeiden van, goh, wat doet die groep? En daar komen de dames hier aan tafel vertellen. Stel u even voor en vertel even wat kan de rouwzorg voor mensen doen. Ik ben Magie Sandkuil. En ik ben Fien Martinet. Wij zijn samen met Katrien van de Wielen het team van de rouwzorg. We hebben ook nog een stuurgroep waar allemaal mensen zitten die uit verschillende kernen contactpersoon zijn. En wij hebben elk jaar in het najaar een avond en een namiddaggroep met mensen die iemand verloren hebben. En dat kan een partner zijn, dat kan een broer of een ouder zijn. Maakt gewoon niet uit. En in het voorjaar hebben we een aparte groep, als we daar voldoende mensen voor hebben, ouders die een kind hebben verloren. En wat kunnen jullie betekenen voor die mensen die in zo'n moeilijke situatie zitten? Wij geven de mensen de gelegenheid hun verhaal te vertellen, te delen met de andere mensen van de groep. Het zorgt voor een stukje erkenning van hun verdriet en herkenning van de verhalen van anderen. Van, goh, dat is bij hem of bij haar ook zo. Dus het is niet gek dat ik dat denk of dat ik zo doe, dat ik zo reageer. In die groep ontstaat ook een echte verbondenheid onderling. En wij bestaan dit jaar eigenlijk, in het najaar, bestaan we 25 jaar. En wij zien dat er nog groepen zijn die nog altijd contact hebben met elkaar. Dus dat zijn echt wel verbonden zijn met elkaar en blijven. Omdat je toch heel veel deelt met elkaar. En dan merk je van delen is goed. Elkaar sparen vaak niet. Wat zouden jullie willen zeggen tegen mensen die helemaal vastzitten in rouw? Ja, wat zou je willen zeggen? Zoek contact. Ja, met ons kun je altijd contact opnemen natuurlijk. En ja, schroom niet, maar... En blijf heel dicht bij jezelf. Ondanks wat iedereen zegt. Jij weet wat er nodig is voor jou op dat moment. Dat is een belangrijke boodschap. Ik vind het heel fijn dat u even uw verhaal wilde doen. Ik hoop dat mensen over de drempel heen komen en u weet te vinden. En ik wil u heel veel succes wensen in jullie prachtige werk. Dank u wel. Vanavond is ook Ilse Thuy bij ons aanwezig, staat ook in de zaal. En jij bent van Schuldhulpmaatje, maar wel een hele speciale, een dumaatje. Dat moet je toch even toelichten. Een dumaatje is iemand die een langere overeenkomst aangaat met een schuldhulpmaatje. En dat houdt dan in dat je zeker voor een periode van 3, 4 of een langere tijd verbonden bent met je maatje.
En ook meerdere facetten in zijn of haar leven onder handen neemt. Het is wel heel mooi dat die mensen niet buiten de boot vallen, want daar komt het dan eigenlijk op neer. Jij bent op een gegeven moment gestart met dit vrijwilligerswerk. Waarom ben je daarmee begonnen? Ik ben gestart met dit Dumaatjesproject omdat ik eigenlijk gevraagd werd vanwege mijn kennis over de niet leerbare problematiek. En ook de contacten die ik had in het werkveld. Oké, dus we zijn heel blij met een vrijwilliger die zich zo inzet. Maar ik hoorde je in de zaal ook iets zeggen over veteranen. Kun je daar een toelichting op geven? Behalve het Dumaatje zit ik ook in het veteranencomité gemeente Hulst. En het veteranencomité behartigt 125 veteranen die leven in de gemeente Hulst. Wij bieden 2 maandelijks een veteranencafé aan. Dit doen we op verschillende plaatsen in de gemeente Hulst. En 1 keer per jaar hebben we onze gemeentelijke veteranendag. Waarbij wij alle veteranen die woonachtig zijn in de gemeente Hulst uitnodigen om op een gezellige en informele manier bij elkaar te komen. Oké, en nou behandelen we eigenlijk 2 verschillende onderwerpen, Dumaatje en veteranen. Zit er ook ergens een verbinding, een link? Zelf heb ik 2 veteranen onder mijn hoede als Dumaatje. En dat is voor mij 2 combinaties van 2 passies die ik heel graag doe. Een Dumaatje zijn voor een veteraan is toch een andere tak van sport dan een gewoon Dumaatje. En dat geeft ook weer uitdagingen met zich mee. En ja, je bouwt een vertrouwensband met iemand op die beschadigd is op allerlei vlakken. En ja, dat geeft mij heel veel voldoening om dit werk te kunnen doen. Knap hoor. Mooi dat er mensen zoals Ilse thuis zijn. Dankjewel. Heel veel succes met jouw goede werk en graag tot ziens.